Het laatste eerbetoon is gistermiddag gebracht aan de overleden zanger Henry Seder. De voormalige voorzanger van Sukrusani overleed na een lang ziekbed op 25 maart in Nederland. Het was zijn laatste wens om in Suriname begraven te worden. Er waren velen die Seder een warm hart toedroegen. Verschillende artiesten, als ook teams van Amaranta en de karaokebar, waarvan Seder de eigenaar was, hebben hem de laatste eer bewezen. Ook waren er kerkelijke groepen aanwezig om de familie en de aanwezigen te troosten met hun gezang. Henry Seder, die 53 jaar werd, is met muzikale begeleiding naar zijn laatste rustplaats gebracht op de begraafplaats Hodimi Krasibi. De stoet werd gevormd door familie, vrienden en kennissen. Seder laat 5 kinderen achter.